stukje kwaliteit PVC. Ja, dit. Nou, dat is het nou. Dit is Een kwart uur lang leier Verstappen in de morgen. En nu is het Safir. Oud-leerlingen Mirjam Corré en Willem Jagersma hebben together de tijdcapsule te voorschijn. Die zie je precies 24 jaar zelfs in Mitselaha. Op 31 mei 2000 vieren zij de opening van dit gebouwdeel van de VMBO-vakscholen van het Dockinga College. De toekomstvisie van Doe bleu al die tijd bewaren. en robotten die het huishouden doen. De zweefauto's. Geen huiswerk meer. Ik weet eigenlijk wel een beetje vierten. Ja, na 24 jaar denk je toch van wat hij er eigenlijk inzet. Wat voor bijdrage hij destijds leveren. Dus het voel me echt wel wat vorige week van komst volgende week longens. En toen dacht ik, wat zit er eigenlijk in? Wat zit er eigenlijk in? Wat hij er eigenlijk inzet? Toen dat ik even waarom schenken. Ja, precies. Oceani? Frisdrank uit de kraan in plaats van water. Ik zie de Oceani te buurt in de klas. Wat was het opschreven? Nou, wat ik met goed heugen ken is dat de vakantie per motor binnen en dat er zelfrijdende auto's binnen elektrisch en dat soort dingen. Dus dat is wel grappig om even om te zien. Ik van orenklasgenoot dat er echt ding wat toen totaal aan de orde is wat nou voor de normaalste gang van zaken is. Hilbrand Visser is nu een periodirecteur van de vakscholen en is grutsk op dit jubileum. Het is thuis, het is warm. De meesten van deze squallen die gaan van de ben. En dat dragen we met En dat is eigenlijk het mooiste was het hakest op zo'n squallen. Dat we ervan gonnen en dat we echt gerne van die ben. Van Mirjam en Willem is het al lang lien dat zij in de squalbanken zitten. Maar de herinnering zo'n die tijd zullen ze niet vergeten. Oh ja, maar dit is inderdaad... De mooiste herinneringen zijn toch wel echt de pauzes. Dat je samen binnen, gezellig samen zitten. Maar ook het gymnastiek en het creatieve. Dat zijn echt wel mijn mooiste herinneringen. Ja, de gezellig, het was een hele leuke, gezellige klas. Dus daar zit maar wel mijn goed gevoel op bij waarom. We konden blauwe hoeren, we hadden willen horen. In de pauze werd dat gezellig. Ik denk dat het wel is. Ik ben eigenlijk nooit met chins in de school gegaan. Ja, maar mijn waar, want ja, daar zit hier nog een elektrische fiets, dus we moesten in dezelfde waan.